East River and the Bronx. Zongen de jongens en toonden hun taille met rots. Olie, leder en hamer. Al de 90.000 mijnwerkers zilver uit de rots. En de kinderen tekenden trappen en perspectieven. Maar niemand viel in slaap. Niemand wilde stroom zijn. Niemand hield van de grote bladeren. Niemand van de blauwe tong. Aan de kust, langs de East River en de Queensborough. Vochten de jongens met de industrie en die joden verkochten de roos van de besnijdenis aan de fauna van de stroom. En over bruggen en daken spuwde de hemel, kuddes bison uit, voortgestuurd door de wind. Maar niemand stond stil, nee, niemand wilde wolk zijn. Niemand zocht varens of de gele schijf van de tamboerijn. Zodra de maan opkomt, wentelen de katrollen en kwellen ze de hemel. Een grens van naalden omsingelt het geheugen en men brengt doodskisten naar wie niet werkt. New York van slijk, New York van prikkeldraad en dood. Wat een engel draag je in je wang verborgen, wat een perfecte stem verkondigt ooit de waarheden van het graan. Wie de vreselijke droom van je bezoedelde anemonen, nooit, geen ogenblik, oude en mooie Walt Whitman. Verloor ik jouw baard vol vlinders uit het oog? Of je fluwelen schouders versleten door de maan? Of je dij van maagdelijk Apollo? Of je stem als een zuil van as, grijzaard als een nevel? Zo mooi, zo mooi. Je kermde als een vogel met zijn geslacht doorpriemd door een naald. Zo mooi. Van de sader, vijand van de wijnstok en minnaar van lijven onder grove stoffen. Nooit, geen ogenblik mannelijke schoonheid die er op bergen van steen voor reclame en spoorwegen van droom de stroom te worden en als een stroom te slapen met die kleine kameraad daar op je borst de kleine pijn van onwetende luipaard zou leggen. Nooit, geen ogenblik. Adam van bloed, mannelijke man, man alleen op zee, oude mooie Walt Whitman, want op de dakterrassen, in groepjes, aan de bar in trosjes, met riolen opduikend, beven tussen de benen van de chauffeurs, of tollend op de platjes van de absinthe, wijzen de lichte Walt Whitman, jouw naam, Theo, Theo. En ze storten zich op je lichtende en kuise baard, blonde noordelingen, zwarte van het zand, menigte van kreten en gebaren zoals katten en slangen, de nichten Walt Whitman, de nichten, verdroebeld door tranen, vlees voor de rijzweet, laars op been van de temmers, Theo, Theo. Geverfde vingers wijzen naar de oever van je droom, als de vriend je appel eet met een lichte benzinesmaak en de zon zinkt in de navels van jonge disperen onder de bruggen, maar jij zocht niet de geschrande nog het donkerste moeras waarin ze kinderen onderdompelen, nog het bevroren speet, nog de krommingen gekneusd als de balg van een hond die de nichten ronddragen in koetsen en op terrassen terwijl de maan zich geestelt op de hoeken van ontzetting. Jij zocht een naakt lichaam dat als een stroom zou zijn, stier en droom de rat aan zeewier zou klinken, vader van je doodstrijd, camelia van je dood en zou kermen in de vlammen van je verborgen evenaar. Want zo is het, een mens moet zijn genot niet zoeken in het woud van het bloed van de volgende ochtend. Nee, de hemel heeft stranden waar men het leven kan vermijden. En er zijn lijven die bij takenraad geen herhaling verdragen. Doodstrijd, doodstrijd, droom, gist en droom, dat is de wereld. Mijn vriend, doodstrijd, doodstrijd. De doden opbinden onder de klok van de steden. Oorlog trekt de tranen voorbij, gevolgd door een miljoen grijze ratten. De rijken geven kleine en stervende, verlichte stervende aan hun liefjes. En het leven is niet nobel, niet goed, niet heilig. Als hij wil, kan de mensen begeerte sturen door orale ader of hemelsnaam. Morgen zijn liefdes rotsen en de tijd een priest die slaapt in de takken ruis. Daarom, oude Walt Whitman,
verhef ik mijn stem niet tegen het jongetje dat een meisjesnaam op zijn borsten schrijft. Nog tegen de knaap die bruidskleren aantrekt in de donkere kledingkast. Nog tegen de eenzamen in het casino die met walg het water van de prostitutie drinken. Nog tegen de mannen met de groene blik die van mannen houden en hun lippen in stilte verbranden. Maar wel tegen jullie stedelijke nichten van gezwollen vlees en onzuivere gedachten. Een modderen moeders, harpijen, slaaploze vijanden van de liefde die een vreugdekrans uitdeelt. Altijd tegen jullie. Jullie die jongens. Druppels vieze doods geven met bitter venijn. Altijd tegen jullie. Fairies van Noord-Amerika, Pajaros van Havana, Hotos van Mexico, Sarasas van Cadiz, Lapios van Sevilla, Cantos van Madrid. Floras van Alicante en Adelaida's van Portugal. Nichten van de hele wereld, duivenmoordenaars, slaven van de vrouw. Tegen van hun boudoirs, wij lopen op publieke plaatsen met koortse gewaaier. Of stiekem in stijve landschappen van donkdolle kerven opgesteld. Geen rusttijd, de dood welt op. Uit jullie ogen op en verzamelt grijze bloemen op de oever van het slijk. Geen rusttijd, wees op je hoede dat de warhoofden, de zuiveren, de klassieken, de beroemden, de smekelingen voor jullie de poorten van de slempartij sluiten. En jij, mooie Walt Whitman, slaapt op de oevers van de Hudson met je baard naar de pool en je handen open, je tong zachte leem of sneeuw. Roept makkers op die waken bij je gazel zonder lichaam. Slaap, maar niets staat nog overeind. Een dans van muren beroert de weiden en Amerika verdrinkt in machines en klacht. Ik wil dat de stevige wind van de diepste nacht bloemen en letters wegblaast van de nis waarin jij slaapt en dat een zwart kind aan de goudgeile blanken de komst van het rijk van de aar openbaar.